uur, dan is er het nodige aan de hand. Dit zijn beelden, oude beelden van de Daytona 500. Een van de meest legendarische stockcar NASCAR wedstrijden in Amerika. En kijk eens naar het publiek. De Daytona 500, een legendarische wedstrijd en ook in die wedstrijd legendarische schuivers. Tegenwoordig zie je dit soort beelden niet meer. Dat is een opname uit Talladega. Bobby Allison, die daar hard onderuit gaat. De auto's die zijn nu uitgerust met de zogenaamde flaps, terwijl de pitcrew daar ook niet geheel veilig stond. De flaps die uitslaan als er lucht onder de auto komt. Dat is een nieuwe regel bij NASCAR Race. Het is zo'n 2 jaar geleden geïntroduceerd. En dat opstijgen van die auto's, die wind die eronder komt, dat zien we niet meer. Hier gaan we richting betonnen muur en dan terug de baan op een levensgevaarlijke situatie. Auto is vernietigd, maar zie er maar eens omheen te komen met 300 op de klok. Tegenwoordig dus, als er een vreemde schuiver wordt gemaakt door een van de auto's, slaan er ogenblikkelijk flaps uit het dak van de auto of uit de achterkant. Daar kan de lucht door ontsnappen en zien we niet meer die gigantische jumps die de auto's maken. Het optillen van de auto's door de rijwind. Er zitten geen spoilers op deze NASCAR automobiel om ze nog een beetje op de weg te houden. En hier zien we wat er gebeurt als er eenmaal eentje gaat schuiven, dan is het hele veld in de problemen. Formule 2 race gaf in vroeger dagen ook altijd de nodige dingen. We gaan naar Zandvoort. En ook daar een Formule 2 wedstrijd in de regen. Weet u, kent u hem nog? Richard Dallès, die ooit die wedstrijd won in de regen. Jan Lammers is ook in deze wedstrijd, meen ik mij te herinneren. En het was zeer slecht weer die dag op het circuit van Zandvoort. Letten we ook op de hekken met de paaltjes die de nodige problemen gaven in die tijd. En dit is helemaal een probleem. Angel Guerra. Met zijn Minardi die hier hard ingaat. Dan gaan we nog eens kijken. Uitkomen van Tarzan. Peter Sony die een tikje geeft aan Angel Guerra. En die kan verder gaan. Uitkomen van de Gerlach. Andrea de Chasen is die een geweldige regenreis rijdt daar. Mooie dingen laat zien. En alweer gaat Chico Serra eraf. Dan zien we nogmaals die uitremactie van Andrea de Chaser is. De Chaser is hier bij het uitkomen van de Gerlachbocht er hard af. En die zag het zo. Dan zijn we hier in Engeland. Voor het Europese kampioenschap Formule 2. En het gaat meteen helemaal mis daar op het circuit van Thruxton. Nu zijn we op Vallelunga, vlakbij Rome. Daar gingen ze rallycrossen in die tijd met de Formule 2 auto's. Nou, deze chicane kennen we heel goed op Thruxton. Daar is altijd het nodige mis en ook in vroegere dagen daar al spectaculaire crashes. Formule 2 auto, de Maurer van Schindler, die daar de muur in brak. Stefan Johansson daar die er hard af gaat. Thierry Tassin die hier op de brancard wordt afgevoerd op Spa-Francorchamps op een verregend Spa. En kijk eens wat er van zijn auto over was. In 83 was het al niet minder. Guido Dacco die daar de hekken in duikt. De legendarische Joe Gardner met Alain Vertee in de problemen daar. En hier Belhoff, die ook in Formule 2 altijd goede dingen liet zien in actie. Stefan Belhoff, later ook
duidelijk verongelukt op het circuit van Spa-Francorchamps. En hier een crash op het circuit van Solder na de start van de wedstrijd. En hier zijn we dan op de Nürburgring voor de start van het seizoen 83. En alweer is het Guido Dacco die eraf gaat. Auto ingeschreven door het Merzario team, weet u nog. Nou, dan gaan we hier naar Donington Park, waar het natuurlijk ook zomaar mis kan gaan. Hier zien we eigenlijk een van de grootste incidenten dat jaar in de Formule 2 racerij. Kijk eens aan. De Maurer van Vertee, Dacco die rol. En hier ziet u het gevaar gedemonstreerd nogmaals van die paaltjes. Gelukkig tegenwoordig niet meer aanwezig rond de autocircuits. Paaltjes die veel schade konden veroorzaken. En rijders werden geraakt door de palen. Gary Evans was dat die de paaltjes bezocht. Gachel alweer. En nu gaat hij door het hek. Russell Spence die wanhopig probeert voorbij te komen en dan eraf knalt. Zelfs teammates zijn in staat elkaar echt het leven heel moeilijk te maken. Dan zijn we hier op een vol Zandvoort truck racing op een kort circuit toen de tijd uitgezet. En daar ging ook het nodige fout. Van der Hel, toen de tijd niet echt berekend op het geweld. Square left mud, 80. Mid left mud. Anderen gaan in de weekends rally rijden. Nou, en we zien hoe dat hier gaat aflopen. Sharp right. Okay, start it again. Rally Monte Carlo hield het heel lang vol, maar uiteindelijk toch nog eventjes wegrennen. Geen remmen meer en we rijden in Ierland. Let op wat er gebeurt. Well done. Hier hebben we wel remmen, alleen geen asfalt meer. En zo hebben we weer een uurtje gezien met dingen waar het allemaal fout kon gaan. Dingen uit de jaren 80 en dan hebben we het natuurlijk over autosportsituaties. Bedankt voor uw aandacht en graag tot de volgende Hefok.